Goedendag. Dat is ook dankbaar, hè? Ja. Jawel, ik heb vroeg fotografie gestudeerd, maar ik heb het eigenlijk nooit al goed gedaan. En ik woonde vroeger in Menen en we hadden een heel mooi buurmeisje, die had wel zo. Ik weet niet goed. En zij deed een keer mee aan een misverkiezing. En wij kwamen veel bij hen en zij kwamen, wij waren eigenlijk buur.
Van Piet nu al, dus we zeggen ja, die gaan we er dan niet op de kant. Dus nog een paar mensen.